is de bakbril. Young Legends, a.k.a. YL, terug op die track. Nee, wat zie je? Oh, in de strik. Graaf. This is de bakbril. Ik heb mijn leven begin zijn met God. Eerst was ik down, maar als ik een top, ik het amper vervloed. Bedoel ik in mijn kop, 25 ik spend zijn met God. Ik heb mijn leven begin zijn met God. Eerst was ik down, maar als ik een top, ik het amper vervloed. Bedoel ik in mijn kop, 25 ik spend zijn met God. Amper geraak en ik aan me, spend zijn God zijn met op is van. Ik heb gedacht dat alles is dan. Toen zei je van mij, rijd een plan voor jou, kan man. Zo ik heb gestaan zijn met hem, wie dat mijn tijd ook zal komen. Ik heb gestaan zijn met hem, geweet dat mijn tijd ook zal komen. Hij heeft me dier gedrukt, hij heeft me dier gezet. En dan was hij alles van niks. He put me through, he can do it for me, he can do it for you. I have to believe, but it's true. Ja, van ik is een nooit meer doet met mijn kopje vloed. Hij zei mijn naam is wat jullie moet roepen. Ik zie